Al bijna een jaar lang worden er geen diensten meer gehouden in de Margarita Mariakerk in Tilburg. Er kwamen te weinig mensen naartoe, maar de spullen weggooien vond de kerk zonde. Wanneer zo'n gebouw op een gegeven moment leeg blijft staan zonder met een mis, of twee mensen, en ik moet zo'n gebouw zoveel vierkante meter warm stoken, verlichting aandoen, dat is niet te betalen. In Polen is het geloof nog wel populair. Nog zeer populair, ja, zonder meer. Jan is al wekenlang in de weer om het transport voor te bereiden. Hij kijkt met weemoed terug op de tijd dat de kerk nog vol zat. Mensen stonden niet te praten buiten aan de kerk na de mis. Ja, dat was traditie. En de mensen die kletsten bij van heel de week wat er gebeurd is in de gezinnen, in het werk. En dat is voorbij. Dus En dat is toch wel jammer dan? Dat vind ik heel jammer, ja. Jan is in ieder geval wel blij dat alles in goede handen komt. Want orgel spelen, dat kunnen de Polen wel.